Burgemeester Jorik Haan van Vlieland is opstapt. Hij hier net langer het vertrouwen van de gemeente hier. Haan kwam dit weekend in het Nijs door er mishandelen weer. Dat hier nevens de politie een oorzaak in de relationele sfeer. Commissaris Jorsma het mandatioen peterend viert met Haan en de delegatie uit de Rie. Dat het publiek dat het vertrouwen te botskeind is. Kwart van de Friesen is tjin de oorskaf van het JSF gevluchtsvliegtuig. Dat blijkt uit een enquête van Eén Vandaag en Omroep Friesland. De meeste mensen die tjin binnen jouwen net de lood zo lijst als belangrijkste reden. Maar zeggen ze dat het in deze crisis net rechtvaardig is om 4 miljard uit te gaan voor het taststel. Het krijgt niet alle gedachten 22 keepsnijden in het hier. Nou ben dat er nog njoggentje. Het gaat om een compromis. De VVD en D66 willen alle snijden vrij aan. Het CDA, de ChristenUnie en de groep Brakenhof willen het op tol verhouden. Later dit hier neemt de Rie een definitief besluit. Joen en vannacht is het nog lang warm. Het wordt een gratis 8. Morgen eerst diezig, dan zinnen. En het wordt heet. Op het water 23 en op orenplakken rond 32 graden. In de middag en joen komen ze op zwieren tongerbuien.